Op 10 november was er weer een belangrijke mijlpaal in de bouw van het expeditieschip De Witte Zwaan. Na liefst 30.000 werkuren van de vrijwilligers verliet het schip voor het eerst de haven van Harlingen en maakte zijn eerste proefvaart. In het Kimstergat werden een paar testen uitgevoerd. Hard stuurboord en bakboord rond en van vol vooruit naar vol achteruit. Belangrijk was om de roerwerking goed te leren kennen. Alles verliep boven verwachting. Na afloop werd de Witte Zwaan afgemeerd in de Noorderhaven.